taki pardon. Iawe, na number di gobyerno holandês, mita pidi disculpa, mita pidi dispensa, pa e forma com Estado holandês a anda ku e passado. E ora nós também na e parte que também se nota hasiele pa kumisa di novo, nem tampouco pa bari for di mesa lo que asosode, pero netamente a horta é momento importante que também pone e passo nang pa junto sigi pa dilanti. Den consulta, escuchando un itur, cu único intención pa pone más tanto recht, rectificar lo que pasa, healing, kuta cura y sana, exactamente, mi tawag mi colega Roy, antota un coma de nos futuro y no un punto que disculpa aquí. Anto finalmente esta visa nos acaba aquí nan kuta un historia compartí, un buki ku un historia compartí ku conocer claro, mas hopi página mes, pero kuta queda vivo den edi 21 siglo aquí, ku nan como Holanda ta queda waxi ku asombro y también desgusto, pero pa llena e buraco nang di esaki ku queda atrás, sigur pa e vergüenza profundo ku esaki a 13 kune. Nota bari e página ng aki nota, kita e página ng aki for the historia, ku e disculpa of ku excuse, ese nota e intención, nos como Holanda, dus usando señor Rutte su palabra ng no por cambia e pasado, pero vini si y reconoce iwaki ko to sucediendo te awe. Finalmente, lo que gobierno holandés espera y lo que personalmente, señor Rutte, también te espera, que el momento aquí te ayuda de entero reino y también junto con Suriname y otro país para mantener la página que aborta abrir para dar contenido, diálogo, reconocimiento y también saneamiento. Dank je, Nicole. Maar mijn rabo sinta nota bani mi que mendi apprecio. Het wordt nu tijd dat ik heel even naar het Nederlands ga. Want ik wil bij deze uitnodigen staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Secretaris di Estado di Asunto Interno y Relación di Reino, mevrouw Van Huffelen, om hier aanwezig met ons en via de diverse lokale zenders het gehele land Curaçao toe te spreken. Kom ons dan, secretaris di Estado, señora Van Huffelen. Tu la varda, no vacahinda, ya conosti in algun costi drecha, que reconosta trabajando duro. Excelencia, apreciable presentenan, apreciable habitantenan di Curaçao. Deze zinnen uit het lied Tu la varda van Maestro R klinken in aanloop van deze belangrijke dag in mijn hoofd. Want de excuses die de Nederlandse regering vandaag heeft aangeboden, zijn een belangrijke eerste stap op weg naar herstel. Alle mensen die ik in het afgelopen jaar over dit beladen onderwerp heb gesproken, hebben me geleerd dat excuses hand in hand gaan met erkenning en maatschappelijk herstel. Zij vertelde me keer op keer, we hebben samen nog een weg te gaan. En die boodschap heb ik gehoord en die heb ik gevoeld. Onder een tamarindeboom in de tuin van het Museum van Curaçao vertelde Maria Liberia Peters over een jongen.
Hij maakte een tekening van zijn zwarte moeder, maar gaf haar een wit gezicht. Waarom? Omdat hij wenste dat zijn moeder wit zou zijn. Verschillende jonge mensen, 20ers en 30ers, vertelden me hoe ze last hebben van het trauma dat al generaties lang opgeslagen zit in hun DNA. En op de Juan Pablo Duarte school ontmoette ik leerlingen die mij op hun huidskleur wezen en iets hartverscheurends zeiden. Wij voelen ons tweederangs burgers. Mi deseo ta que nunca más ningún mucha de nos reino to creza cu e sentimento aquí. En daarom ben ik dankbaar dat we vandaag hier bij elkaar zijn, op deze bijzondere plek, ter nagedachtenis aan Tula. Want om dat doel te bereiken zijn de excuses van de minister-president, die hij namens de Nederlandse regering aanbood, een onmisbare eerste stap. Lagami papia cla. Sclavitud ta un crimen contra humanidad. Siglonan largo al mausa y maltrata gente de nombre de Estado Hollandes. Slavernij is een misdaad tegen de menselijkheid en eeuwenlang zijn mensen uitgebuit en mishandeld in naam van de Nederlandse staat. Dat gebeurde ook hier op Curaçao. Op een vreselijke manier werden mensen hier tot handelswaar gemaakt. Vanwege de ligging was Curaçao vooral een tussenstation om tot slaafgemaakte Afrikanen door te verkopen aan Spanjaarden, Engelsen, Portugezen en Fransen. Een tot slaafgemaakte man leverde zo'n 200 gulden op, tegen een inkoopprijs van 40 gulden. Een even onthutsend als absurd feit. Maar een aantal tot slaafgemaakten werden ook hier verkocht. Van hun waardigheid, vrijheid en autonomie beroofd, werden ze gedwongen op het land, op het water of in de zoutpannen te werken. Ze kregen te weinig te eten en moesten steeds langer werken in de brandende zon. Eigenaren mishandelden en verkrachten hen. En wie niet luisterde, werd gemarteld of vermoord. Maar op 17 augustus 1795 was het anders dan andere dagen. Vanaf die dag kwam deze man, Tula, die hier achter mij staat, in opstand tegen zijn plantage-eigenaar Caspar Lodewijk van Utrecht. Gesteund door Bazan Carpata, Pedro Wacao en Louis Mercier sloten zo'n 2000 slaafgemaakten zich bij de opstand van Tula aan. In de dagen na de opstand werd pater Jacobus Schink als bemiddelaar naar Tula gestuurd. En uit zijn aantekeningen weten we wat Tula tegen hem zei. Nos abordo demasiado maltrata. Nos nota busca pahasi ningún hendo daña. Maar nos ta busca nos libertad. En ook, ai pader, nanta soru mihu pa un bestia. Si un bestia kibra un pata, et aborda cura. Tula en de zijnen voerden een ongelijke en oneerlijke strijd. Na een paar weken mislukte de missie van deze opstand en werd de opstand van deze helden neergeslagen. Op 3 oktober 1795 werden Tula, Bazan Carpata en Pedro Wacao op gruwelijke wijze geëxecuteerd. Toen ik de details daarvan hoorde, werd ik er stil van. Ik vraag me altijd af hoe Curaçao de volgende dag wakker werd. Ging het leven op de plantages weer op de oude voet door, alsof er niets gebeurd was? Was er nog iets blijven hangen van de strijdlust en de verharding van Tula?
En niet alleen van hem, maar van alle mensen die zo moedig waren geweest zijn voorbeeld te volgen, wetend wat de prijs was als het misging. We zullen nooit weten hoe het voelde toen met Tula zelf ook de hoop die hij bracht stierf. De officiële afschaffing van de slavernij volgde pas zo'n 70 jaar later, op 1 juli 1863. Maar met zijn heldendaad heeft Tula ons geleerd dat het belangrijk is om te strijden voor je principes, voor vrijheid, gelijkheid en broederschap. Awor nos que hasi justicia na Tula, pa emotibu aqui, gobierno holandês, mescos cu gobierno di Corsao a Hasicaba, tabai rehabilita Tula formalmente. Omdat we de geschiedenis recht willen doen, gaat de Nederlandse regering in navolging van die van Curaçao Tula formeel eerherstel geven. Het moment en de wijze waarop we dat doen, gaan we samen met u vormgeven. En daarmee geven we gehoor, ik mag wel zeggen eindelijk, aan deze terechte wens, waar velen van u al zo lang voor hebben gestreden. Zoals Tula een waardig eerherstel verdient, verdienen veel mensen die na hem zijn gekomen erkenning en waardering. Al tijdens mijn eerste reis als staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties heb ik velen ontmoet die zich al jaren inzetten voor meer erkenning voor het slavernijverleden en voor de doorwerking ervan. Velen van u zijn hier ook vandaag aanwezig. De gesprekken met u hebben een diepe indruk op mij gemaakt, want ze hebben me laten zien hoe belangrijk het is dat we ons verzoenen met het verleden en met elkaar, want dan alleen kan onze gezamenlijke toekomst vorm krijgen. De tekst van Tula Warda, waarmee ik begon, vertelt dat het niet eenvoudig is om dat te bereiken. Maar in die verzoening wil ik mijn ziel en zaligheid steken. In mijn hart geloof en voel ik dat we het kunnen. Ik heb gezien hoe het slavernijverleden ook nu nog doorwerkt op Curaçao. Voor mensen persoonlijk, in hoe we samenleven en in de relatie met Nederland. De weg naar verzoening en herstel is geen keurig geasfalteerd pad. Het zal eerder lijken op het steile pad vol rotsen richting de top van de Christoffelberg, waarover je voorzichtig, aftastend en ploeterend steeds een stukje dichter bij de top komt. Wanneer we daar aankomen kan ik u niet vertellen, maar vandaag zetten we een eerste stap. En laten we dan vervolgens samen de volgende stappen zetten, op basis van wederzijdse waardering en respect, waarbij we uitgaan van onze gemeenschappelijke kracht. Ik kijk er naar uit om de komende jaren daar samen met u aan te werken. Te beginnen natuurlijk met het eerherstel van Tula en door een waardige herdenking van het slavernijverleden te organiseren volgend jaar vanaf 1 juli in het hele Koninkrijk tijdens het herdenkingsjaar slavernijverleden. We gaan het samen doen en ik nodig het platform Slavernijverleden hier op Curaçao van harte uit om dat ook met ons te doen. Investeren in educatie, onderwijs en onderzoek is hard nodig. Niet alleen maar volgend jaar, maar ook nog lang daarna. Zodat we kunnen blijven bouwen op een toekomst die gestoeld is op erkenning, verzoening en gelijkwaardigheid. Een toekomst waarin iedereen onze geschiedenis kent
en erkent. Een toekomst waarin we het cultureel erfgoed van Curaçao, zoals het prachtige papiamento en het mooie tamboe en tumba, beschermen. Y un futuro caminda, tur hende den reino, ti mesunchens idenqua, nos no talaga ningún hende quedra patras. Caminda nota importa, unda boanase. Een toekomst met gelijke kansen voor iedereen in het koninkrijk, waarin we niemand achterlaten en het niet uitmaakt waar je geboren bent. Ya ningún mucha na colegio Juan Pablo Duarte, na ni un otro caminda, ta sintinan mes menos que un otro. We laten Tula niet meer wachten. Nos no talaga, Tula vardamas. Tula wak. Masha danki. Masha danki, secretario di Estado, señora Alexandra van Huffelen. In maniera nos hace cu premier reth agora mi volve invita Nicole Maduro pa eduna un resumen cortico di el discurso di señora van Huffelen. Met wij purbasin Ibrel paso regla tapa respeto eigenlijk we not wist Ibrel. Nota masha meeting kubisa paso masha bonita mes señora Van Huffelen atrese varios parti clave di su discurso na papiamento. Pues ese estaba super comprendible, pero no está allí se repasa algún de punto nan clave también. Camina el atrese na holandés, por ejemplo, cuánto gente ela conoce den aña que atrás de lomba. Ku a papia tocante el tópico pisa aquí de esclavitud. Y él hacía ku pidi despensa tabay man den man ku reconocimiento, pero también rehabilitación social. Es no es suficiente para pidi disculpa. Y también él avisa que su deseo está que nunca más ni un mucho de nuestro reino lo crece con sentimiento en manera ya de escribir a mainta, manera él comisa su discurso con él. Eta avisa también que está más agradecido que porta con nuestro porta aquí na es sitio con historia aquí que te recordar Tula y su compañero nan pasó para llegar a meta ya de escribir este pedimento de disculpa, entre otros door di gobierno holandés, tinco comenzar con un primer paso. También, lo que estaba significante, también tercer dilante en papiamento, de lo que señora Van Huffelen avisa, la gami papia palabra clara, esclavitud está un crimen contra la humanidad. Siglo nang largo a mal usar y maltratar gente de nombre de Estado holandés. Ella repetí ese también, na holandés pa un itur por comprender unificación de lo cual el 13 dilante. Después, señora Van Huffelen habla de una historia bastante amplio y doloroso, de lo cual Tula y su compañero nan pasa a den, iniciando de mesco el lucha para libertad. Y llegan a el momento que la visa, que está ahorita momento para hacer justicia netamente na Tula. Y para el motivo gobierno holandés, mesmo com o governo de Curaçao, a Hacicaba, vai pues para paso para rehabilitar Tula formalmente. De outra maneira, conosco Bicele também para dar Tula su honor back e honor que merece. Teden era moderno aqui. Dus in nossa papel de herstel geven. Então, o momento e a forma como vai fazer esse e que fazer conjuntamente com a comunidade. E também sigue com entre outro diálogo para também e desejo terecht maneira nós estamos na holandês na seu lugar com hope de você aqui me sinta também te deseja de Mirelle. De que forma você te deseja de Mirelle. Também ela papia de verzoening está assim bom, se me propõe ele simples assim, com hope gente
que abini después de tula também merece reconhecimento aqui e também waardering este donamento de valor na cada ng sentimento ng kutabiba pues te awe den 2022. Pero caminda aqui para llegar na hasibong e também rehabilitar lo que abay robes nota ruta recht ni tampoco bonita asfalta. Eta bay tuma su tempo e eta bay tuma também su manera ng junto para llegar na ese. E também ela para quieto na verder bouwen esta com ahorita para seguir para dilante netamente riba ruta aqui con nota perfeitamente asfalta. Antota comissar netamente cu reconhecimento de duna tula su honor back. Anto peseia anunciar também Fundação of Palanta forma comité independiente que ora vai organizar diferente atividade, incluso também evento of cerimônia para recordar não somente o passado de esclavitud, pero também, claro, o rol assim prominente de Tula. Outro ano, for de promedio de julho, nós recordamos em enter reino holandês durante netamente e ano de recordar nos passado de esclavitud, que outro, começando pues promedio de julho. Então, ela enfatiza que essa aqui, Mr. Soso de junto. We gaan dat samen doen, senhora Van Huffelen avisa. Então, ela invita também a plataforma de passado de esclavitud para fazer essa aqui junto com nós. Também ela para que tu riba inversão não cutin cutuma lugar de entre outro enseñanza, educação general de população e investigação para o que trata é passado aqui. Então, na final, a para que tu também na futuro e toekomst caminda tu gente ta reconhecer su mes, eta conhecer su mes e reconhecer su mes. Futuro caminda com herência cultural de Corsou, maneira papiamento, tambu, tumba, caminda essa aqui não ta queda proteger. Maneira labisa na papiamento também, futuro caminda turgente den reino, tem mes chance e den qua nos nota laga nenhum gente que atrás, caminda nota importa unda bo anase, caminda turgente tem oportunidade nang igual e também caminda com mucha, lo que da laga atrás, mencionando também escola de nos MC Juan Pablo Duarte, caminda eta docente, pero nenhum outro caminda, nenhum outro caminda, ta sinti na mes menos que outro. E laga nos, no laga, tula, guarda más. Tabata a palavra nan pues di secretario de Estado para Asunto nan di Reino, señora Alexandra Van Huffelen. Dank je, Nicole. Me quero pedir vossa atenção para o discurso, para o seguinte discurso. E essa aqui me quero evitar nos primeiro-ministro de Corsou, senhor Gilmar Pisas, para dirigir alguma palavra a nós de forma de seu discurso. Como são nos primeiro-ministro de Corsou, senhor Gilmar Pisas. O protocolo IACB presente na tour feliz 20 e bom semana. É quase 400 anos de história de Kosovo que a Holanda vai começar na 1634 com a conquista de Kosovo do West Indies Company, foi de espanhol
a ser dominada por mais de 12 anos, até que 1863, durante o período de esclavitud, e depois para quase 100 anos de colonialismo, que oficialmente a terminar na 1954, com a Avenida de Estatuto. Nós não podemos, com o efeito do período largo de esclavitud e colonialismo, e a comunidade de Kosovo tem ainda de sentir social e economicamente de parte grande de nossa sociedade. E essa aqui, indudablemente, precisa de manejo de reparação. Pero ahora, no que queda repetir lo que queda ampliamente y satisfactoriamente documentar tocante nuestra historia. Pero no obstante, ¿qué pasa a los antepasados? Nos ha sobrevivido como un pueblo fuerte y digno de dueño de vida barranca aquí. También ahora, de espacio cortico comité de programa de actividad aquí, porque solamente para que tú, lo que está importante para el gobierno de Kosovo, de-nos afán, para, no obstante pasado horroroso de afro-curazoleonan, sirve los pueblos más mejor posible de su desarrollo colectivo para un nivel más alto de emancipación. Recientemente, el gobierno de Kosovo ha indicado al gobierno holandés que el impedimento de despensa en el pueblo de Kosovo para el pasado de esclavitud holandés como una atrocidad contra la humanidad. Esse é o guardo dirigido e representante do pueblo do Estado de Kosovo. Sin embargo, o governo de Holanda ha decidido pasar de maneira aqui. Por isso aqui, nota quita foco agora. Maneira Premier Rutte a indicar acaba de dia significativo que marca uma etapa nova de relação do reino holandês. E que tem que provar de atrazer sanação, normalização e também reparação de impacto negativo com o período de esclavitud transatlântico holandês estava tendo antepassado do povo afro-caribense de Kosovo. Finalmente, a determinação em verdade agora porque da considerar como começo de uma etapa nova está depender de nossa evolução como povo, de lo que o primeiro-ministro Rutte de Holanda a indicar agora em seu discurso. Me da pedir ao governo holandês espaço necessário para gastar em consulta com a organização social relevante a essa evolução e prometo que o governo mesmo pode tomar posição. Lo que para o governo é importante é com o manejo de reparação que tem que seguir agora, mas culminar de empurre significante para a emancipação social, educacional, econômico e cultural de ajuda de Kosovo que corresponde com a resolução relevante da Nações Unidas que o governo do Reino também a acordar para sua ex-colônia. Tudo isso aqui respeitando o princípio de autodeterminação do povo de Kosovo como partner igual do Reino holandês. Também me quero para rato só que tu iba a reabilitação de Tula como nosso herói nacional de tempo muito difícil. Me está verdadeiramente muito contento com a parte aqui do discurso de tanto o primeiro-ministro Rutte e também secretário de Estado, Sr. Van Evelen, para a reabilitação de Tula, lota de granificação e importância para a emancipação de nosso povo. Especialmente afro-curazoleonan, que não há oportunidade para profundizar a reivindicação da revolução altamente honorável de Tula e seu companheiro contra a opressão de aquele entonces. Maneira de parar a muralha de Fort Amsterdam. Tula, tanque para a luta para a liberdade, que a conduzir finalmente na abolição da esclavitud. Tanque para inspirar-nos para seguir luta para mais e mais emancipação. Ironia de vida está que no lugar que nós decidimos Tula seu futuro como gente e líder do povo de Kosovo, essa Fort Amsterdam, agora o governo de descendente de Tula da Sinta Enan. Tula, los cigitanos herói nacional
y fuente de inspiración para nuestra lucha para progreso y emancipación aquí en Curaçao. Agora, me sigue com reação cortico na holandês para o governo de Holanda, aqui na representar para o secretário de Estado para Relações de Reino, senhora Van Huffelen. Beste secretaris Van Huffelen, de Curaçaose regering heeft vandaag kennis genomen van de inhoud van de toespraak van premier Rutte namens de Nederlandse regering naar aanleiding van het rapport van het adviescollege Dialooggroep Slavernijverleden. Alsmede van de door uw regering daarin afgelegde verklaringen. Die verklaringen hebben te maken met de erkenning van het Nederlandse slavernijverleden, de excuses daarvoor, het door Nederland te voeren herstelbeleid en in ons specifieke geval de rehabilitatie van onze vrijheidsstrijder Tula. Ik zal genoemde verklaringen aanbieden aan de Raad van Ministers en de Staten, wiens vicevoorzitter ook hier aanwezig is. Als de officiële vertegenwoordiging van het Curaçaose volk en de nazaten van de tot slaafgemaakten gedurende de periode van de slavernij, zullen de staten hun officiële positie aan de regering kenbaar maken voor wat betreft meer genoemde verklaringen van de Nederlandse regering in zaken het slavernijverleden. Voor de regering van Curaçao zal deze kabinetsreactie over de doorwerking van de impact van het Nederlands transatlantisch slavernijverleden op de Curaçaose samenleving een doorbraak moeten opleveren om vervolgens samen als gelijkwaardige partners te werken aan de opbouw van een op gelijkheid gebaseerde relatie die betere perspectieven creëert voor de emancipatorische ontwikkeling van de Afro-Curaçaoenaar. Daardoor koester ik de hoop dat de voorbereidingen voor de viering op 1 juli 2023 van 160 jaar afschaffing van de slavernij een waardige herdenking zullen opleveren voor de nazaten van de tot slaafgemaakten en de maatschappelijke organisaties en overige sociale groeperingen die hun belangen vertegenwoordigen. Ik kijk uit naar dat moment. Nadien zal conform de zienswijze van de regering het verwerken van de gevolgen van het Nederlands transatlantisch slavernijverleden middels een heling en herstelprogramma moeten leiden tot substantiële investeringen in de sociaal-economische, culturele, psychologische, educatieve en emancipatorische ontwikkeling van het volk van Curaçao, een en ander in overeenstemming met de relevante door de Verenigde Naties uitgegeven standaarden en resoluties, die ook door de regering van het Koninkrijk destijds voor de voormalige koloniën zijn geaccepteerd. Ik hoop dat wij als Curaçaose regering daartoe een waardevolle bijdrage kunnen leveren met de volledige steun van ons volk. Mijn ceremonie. Dank u, nanos Primeiro Minister, senhor Kelmar Pisas. Me quero invitar o Minister de Enseñanza, Cultura, Ciencia y Deporte, senhor Van Heydorn, para passar adiante e riba seu discurso. Presente Nantur, boa tarde. Já nos está aproximando quase Jesus horas. Protocolo já servi, me passa meia hora para meu discurso. Pueblo de Curaçao, me está satisfecho para sobra por fim a 1537 dias depois que a comunidade civil de Curaçao, a base de sentença de juízo popular, riba 3 de outubro de 2019, juez a decidir
que o Estado holandês também terá assumir sua responsabilidade para reabilitar nosso herói nacional Tula. Holanda agora é sentido de justiça de comunidade civil de Corsou e está declarar oficialmente que está reabilitar Tula. O governo holandês ha declarado também para junto com nós de Corsou desenvolver e preparar símbolo visível e duradouro para marcar que Tula não somente é nosso herói nacional, pero que Tula da inspiração para progresso e emancipação de Corsou. Fonte de inspiração para cada yu de Corsou cumpre com seu dever patriótico e traduro para desenvolver a cultura de resistência, a cultura de luta que é necessário para Corsou por progressar em seu processo de emancipação. Me está contento para sobre agora nosso herói nacional Tula, verdadeiramente porque usa como modelo de inspiração para os jovens do processo de formação, educação e ensinança. Para a realização de minha visão, para o que trata a melhoração de ensinança e educação, essa que é sumamente importante. Te conheci com meu desejo ferviente para juntos nos mobilizar todo esforço para identificar e implementar a melhoração necessária de nossa ensinança e educação. A melhoração de nossa ensinança e educação deve resultar de uma contribuição verdadeira para o desenvolvimento de nosso país Corsou. Cumprindo com o encargo nobre e emancipatório que me tenho como Ministro de Enseñanza, Ciência, Cultura e Deporte, a reabilitação de Tula dá uma contribuição valiosa para poder realizar a visão holística e a contribuição crucial de enseñanza, ciência, cultura e deporte para o desenvolvimento e progresso de nossa nação Corsou. De quadro aqui, já me dou um encargo para conopar nossa cultura com a resistência e luta de Tula e seu companheiro para uma melhor vida de liberdade à base de igualdade e solidariedade. Para alçar nossa cultura na maneira de andar, para sair na defesa de nossos direitos, nosso próprio interesse e também maneira para lutar mais e melhor e para mais e melhor bem-estar. Também para traspassar a informação, a noção, o conhecimento e a consciência para nos desenvolver a identidade coletiva que é necessário para Corsou por progressar e emancipar. Também já me dou um encargo no setor de cultura e deporte, setor de enseñanza de meu ministério, para unir força que tudo tem envolvido, para percorrer para cada riba 10 de dezembro como Dia de Direitos Humanos, escola de Corsou ter dedicar atenção na valoração de direitos humanos fundamental. E 2, para entamar o processo educativo para desenvolver cerca dos jovens de Corsou a cultura de resistência e a cultura de luta que é necessário para Corsou por progressar em seu processo de emancipação. Com a reabilitação de Tula, nós eliminamos um obstáculo psicológico de realização de minha visão para melhoração de enseñanza e educação, me por vista também de estar satisfeito com o logro aqui. Reabilitação de Tula é uma demonstração que o esforço e ação de comunidade civil de Corsou e de cidadãos ativos de Corsou está conduzir na avanço real do processo largo de emancipação para livrar-nos de a garra de esclavitud mental que temos trobar de nosso esforço para chegar ao desenvolvimento apropriado de ajuda de Corsou e de nossa nação Corsou. Me está satisfeito também, para sombra vez mais, aquela demonstrar que a apelação que me hace 17 de agosto de 2021 de mesmo parque aqui de luta e liberdade, aqui tem sentido. E dia aí me enfatizar
que intencionalmente o governo de Corsão escolhe a fecha de 17 de agosto e não a fecha de 1 de julho para enfatizar a importância e dever patriótico de cada judeu de Corsão para nunca não entregar e aceitar situação de injustiça, de desumanização, de desigualdade e de subordinação. Pero para usar luta emancipatória de Tula e seu companheiro a iniciar o 17 de agosto como exemplo e fonte de inspiração para luta e seguir luta para liberdade, igualdade, solidariedade e dignidade humana. E dia é também me enfatizar que o governo de Corsão, 38 anos passados, chega na decisão inteligente, patriótico e emancipatório aqui como culminação de luta e ação para um largo de grupo social para liberar-nos de yugo pisar de esclavitud mental e para conscientizar o povo de Corsão de verdadeiro caráter político de luta de nosso herói nacional Tula. Publicamente, o dia me chama grupo social Hopidanki e hace uma apelação ribanan para seguir luta realizando com nota turora essa que está conduzindo a vitória final mesora, pero como este perseverar, valorar e apreciar cada adelanto lograr a base de luta. O logro de AUE está uma prova mais de aqui e pensei me que chama comunidade civil danki e encorajaram para seguir luta para dia nos por canta Tula bonoting nodi de guarda mais. E balaga também que o dia de AUE lo marca com nosso direito, nossa relação também de reino, com nosso respeitar a autonomia, nosso respeitar a autoridade do parlamento, nosso respeitar a autoridade do governo. E que nunca mais nós lo pensa riba construção que tamina nos autoridade não. Pero trabalhando junto, nós podemos lograr adelanto do pueblo aqui e uma relação verdadeiramente bom de reino holandês. Dank u. Dank u a nós, ministro de Enseñanza, Cultura, Ciência e Deporte, senhor Van Heydorn. Seguidamente, está turno para o último orador, já vê. Me quero invitar, e pedimos atenção para me que sei, me quero invitar senhor Basilio, de Plataforma Herencia de Esclavitud, para ir su discurso. Protocolo Tasirbi, heroico pueblo de Corsão, comunidade mundo, dama e caballero, nós me ser considerar o dia de AUE, 19 de dezembro 2022, como uma fecha histórico e trascendental. Culminação de luta de emancipação que foi de anos 50 do século passado, diferente organização social e persona arriba. Permiti-me mencionar algum. Moisés Frumencio da Costa Gomes, que põe aqui o primeiro pilar que nós temos depois o monumento. Medardo de Marchena, Modesto Chano Margareta, Pierre Laufer, Guillermo Rosario, Stella Oosterhoff Priest, Movimento Carpatulista de Andeci Albers, Movimento 17 de Augustus, Alejandro Jan de Paula, Hubert Beberoyer, Hubert 70, Eugène Gottfried, Richard Hoy, Joycelyn Clemencia, Comissão Coordenação 17 de Augustus, pioneiro dotado de visão, coragem e determinação que merece haver nos homenagem póstumo.
de ópimas personas y organización, que hoy en día, contra viento y marea, ta sigue lucha con visión, pasión y perseverancia para más emancipación del pueblo de Corsou. Nos de plataforma esclavitud y herencia de esclavitud, precedí para Frank Kirindongo, ta considera lo que eso de AUE como un logro más de una fila largo de logro a base de acción concreto de comunidad civil de Corsou, manera entre otros, proclamación na 1984 para medio de decreto, que dia 17 de agosto está oficialmente Dia de Lucha para Libertad. Essa que é de riba iniciativa de comissão comemoração 17 de agosto e tempo liderada por nos gran Rubén Seferina. Grupo de cidadãos de Corsou de Holanda e Corsou a entregar uma petição firmada para exigir reparação no governo de Holanda. E a ação aqui está para liderar para nos gran Frank Martínez, Arion e seu colega, senhor Reckman. Develo na 1998 de impactante monumento desencadenar, desenho de Nel Simon, de um parque lucha para a liberdade, manejado para a Fundação Parque Nacional, presidido por Lionel Yanga. Veredicto de juicio popular de 2019 está prescrito para suplicar Estado holandês para rehabilitar Tula e nos atende a ver que outro aite dura Tula su honor back. E nos entregar 2021 nos rapport, nos no que nada outro, sino nos libertad, que está integral, forma parte integral de Ketenen van het Verleden, com paquete de recomendação como se atender com o impacto nefasto de esclavitud e comércio de gente riba nos de AUE e nos comunidade. Com a declaração de AUE de primeiro-ministro Mark Rutte e de secretário de Estado Alexandra Van Huffelen, por fim, Holanda a reaccionar riba e voluminoso rapport Ketenen van het Verleden, den qual nos rapporta meteen inculcar. Com a declaração de Ave Mainta, Estado holandês como actor principal de esclavitud e comércio transatlântico de gente, a reconhecer e a reconhecer seu envolvimento substancial de um crime horrendo que comete contra gente que não capturar, esclavizar, compra e vende como cos, objeto, produto, com o único objetivo para servir não interesse financeiro e econômico, de que não por canta e brilha com siglo de ouro, pero nutri, para sodor, lágrima, sangue e morto de gente. A declaração de Ave Mainta marca comienzo de uma etapa nova para mais e mais emancipação de EU e Corsou e de nossa nação Corsou. O desenvolvimento aqui está com uma grande oportunidade para nos atender com visão e determinação e retraso e desbalance social, cultural, mental, espiritual, para o que trata de saúde, governamental, econômico, que está existindo em nossa comunidade como consequência de esclavitud e comércio de gente, como parte integral do colonialismo holandês. Mester considera a declaração oficial de Almeida de Estado holandês também como uma contribuição no processo para seguir quebra e cadena de esclavitud mental que te dato dia de hoje trobar desenvolvimento emancipatório integral, sólido e energético de nosso pueblo. De contexto aqui, nós estamos sumamente contentos com as coisas e parque aqui. Parque luta para a liberdade, para a Holanda demonstrar que há cometer crime contra a humanidade, que há pedir desculpa e perdão
e que também em tema um processo de reparação de tur danho assim. De mesmo Roseia, nós está contento que justamente den parque aqui luta para a liberdade, Holanda declarar que outro ano vai reabilitar nos héroes nacional, dune back su honor para sua deshonre. Nós está pedindo e nós atende também foi palavra de Sra. Van Huffelen, que sabe que los sucede com nos cooperação. E acaba nos por indicar que nos que sucede na lugar de delito. El lugar caminha a matatula cruelmente bandicas de governador na Punda. Nós está pedindo enfaticamente que o processo aqui nós está envolvido e que nós está envolvido é batuta em direção de reabilitação de Tula. Essa aqui para nós está condição sem mais. Condição sine qua non. Essencial, dentro dessa aqui está, com a etapa nova aqui, está requerir para nós mesmos também duro para livrar-nos do impacto sindromático de esclavitud transatlântico. Nós mesmos. Essa aqui significa que nós mesmos também precisamos começar a atender com fragmentação e divisão entre nós com nós. E chegar na união para assim contribuir para construir uma comunidade mais emancipatória, pois uma comunidade basada em justiça social. PCI, Plataforma Esclavitud e Herança de Esclavitud, está finalizada com apelação sério e sincero na cada de nós que está querendo desenvolvimento emancipatório de comunidade aqui, para não parar na banda waxo, braça cruzar. Não para na banda tira pedra e seguro não tira pedras com demão. Sino, duna bo aporte, uniforça, stop com divisão e fragmentação, passine corso por avançar em direção de progresso contínuo. Caminho do governo de Kosovo, mister assumir muito mais tanto também sua responsabilidade em etapa nova aqui. E canadilante, indicar, iluminar e facilitar nos passos rumbo para mais desenvolvimento e progresso, emancipação e soberania de nossa nação Kosovo. Bases aqui foi a nos tur sua responsabilidade primordial. Danke. Danke na senhor Basílio no nome da plataforma de herança de esclavitud. Assim é que nós chega na final da parte oficial. Nós sentimos a intensidade da parte aqui. Nós temos agora pouco. Me quero invitar você a nós vamos desfrutar e que nós zitten. Me quero invitar você a nós vamos desfrutar de parte cultural que nós temos, que é fuente que nós estamos colocando aqui, que é a nossa expressão cultural. E não tem mestre de introdução. Me quero pedir você, a sua atenção, programa cultural, põe em cada outro para a organização. E me quero pedir você, ponemos a mão junto e receber um tremendo aplauso, doble puro, com 3 peças. Senhor Antorene presente, bom dia, bom dia. 2 palavras só. Tu la guarda, agora criar para nosso maestro Reginaldo Ricordino, maestro pianista, compositor,
Ai 7 que cumpre net 45 anos de luna de dezembro aqui, que ela cria peça importante com unificação para nós todos. Já, tem coisas que não cambia, mas não está ainda, mas nós espera que está passa ainda. Com você tour, tu la guarda. Vacianos con lucha, con briga pa' nos hallanos valor. Mira, mira qué ironía, nos lucha ya no está contra opresor. Nos está brinca otro, si nos está brindando otro. Dando un costo con derecha, nos declino fe, ma con costo lo cambia, nos declino fe. Toda guerra no acaba, ya conocida grupos de derecha, que nos está trabajando duro. Nostro sabe quita bomba, ni un encadena na nos pía, pero tindino su lomba, Mester carga injusticia cada día. Ay, la ti miseria, tú la hacías, ay, la ti miseria. Ma con costo con derecha, nos tintiros ver, ma con costo lo cambia, nos tintiros ver. Toda guarda no acabará, ya conocen algunos de derecha, que nos está trabajando duro. Ora, comida y te mula, pa no hayas la y papila pa. Ave, no sé qué canse curva, todos que cuenter mundo tú nos va. Punta presta mucho, no nos toca prestando mucho. Ma con costo con derecha, nos tintiros ver, ma con costo lo cambia, nos tintiros ver. Toda guarda no acabará, ya conocen algunos de derecha, que nos está trabajando duro. Tempo, bota bata nos guía, cometa nan curta bata
arriba nos pilla, Manda nos está yéndonos nosa, Escorta nos camina si nos mantiene en sombruca. Gracias, thank you. Angge? Trabajando duro, mi por logra hobby, ayudando mi país me progresa. Dios la da mi vida independiente, si mi sabor quiero unificar, mi digo tra, mi digo va, mi digo si a cooperar, si no mañana a mí me está mal para. Mi digo planta, sembra, cos mi mes, resolve problema. Mi digo va a mi nivel de vida, mi por despedir. Dios, tú naves con ortografía, a mi esquina, mi idioma más mío. Mi digo tra, mi digo va, mi digo stop de envidia, si no mañana nos durda mal para. Dios, dona mi fuerza para mi vida. Dios, dona mi fuerza para mi trabajo. Trabajando duro, mi por logra hobby, ayudando mi país me progresa. Oh Dios, haga mi vida independiente, si mi sabor quiero unificar. Mi digo tra, mi digo va, mi digo si a cooperar, si no mañana a mí me está mal para. Mi digo planta, sembra, cos mi mes, mi digo resolver problema, mi digo va a mi nivel de vida, mi por despedir. Dios, tú dame un con ortografía, a mi esquina, mi idioma más mejor. Mi digo tra, mi digo va, mi digo stop de envidia, si no mañana nos durda mal para. Mi digo tra, mi digo va, mi digo si a cooperar,
malon regales. We want justice, equality not accepted. Kiko ta e motivo di manifestação. A manifestação nostra mostra o mundo, nós começava bem, corte internacional e não nós também. Se nós por papel algo internamente do reino, nós de acordo, pero não banda só. Onda senhor Ruto of Landa de decidir que dia, que hora, da pedir excusa of algo. Nós também diálogo, essa é nossa proposta, agora que me sei, gulana me sei como se tem respeito, lo que a palavra, assim inteiro investigação, com nós também atender com outro, toch, bota humilhar-nos, riba dia de nossos ancestrais. Nós não está aceitar isso aqui. Nós da Corte Internacional, nós também, justiça nos quer, o limosna nos está pedindo. E pelo governo, do ministro Kema Pekpisas, ainda não avisa nada de inteira situação. Nós autos sequestraram a Chilenga, ou sobre não avisa nada, e parlamentário não avisa nada na Corsou, então é impossível. Pode organizar inteira festa, arriba algo, terra sagrado, camina ainda na derma, na sangue, ando abo, não está saindo bisa nada. Pode dispor de festa, 20 aqui, roto de ganho bisa, ou aqui senhora vai não fazer de bisa. É coisa tão ridículo para aceitar, que na Corsou ainda tem que celebrar, tem capacidade, ainda tem que coração para a pátria. Nós não tomamos soquetada.
aplauso para doble puro. Y de mesmo Rosea, me quiero pedir vuestra atención. Me quiero pedir vuestra atención, porque ahora que nos tem, es nan que tu vai carga, nos cultura, es nan que tu vai carga, nos concepto emocional grande. Digo so, me quiero invitar vuestra atención, y pedir vuestra atención para un joven poeta y declamador, ganador de arte de palabra. E vai deleitar-nos com uma bonita arte de palavra, com seu poema titular Tula. Me quero pedir você um aplauso para Juraili Meulens. E depois de Nobai, para nós ter mais jovem para você. Me quero pedir você atenção para Juraili Meulens. Tula. Subos alto maneira um colossal moqueta. Su moqueta, colossal robusto maneira serineger. Serineger. Robusto determinante maneira Seri Christophe. Seri Christophe, determinante prominente maneira estrella. Estrella. Firmemente fija na firmamento. Sumang kuta tumba corona de império de esclavitud, ta e mesumang kuta caricia flaria e trinitária. Sumoqueta kuta quebra cadena, ta e mesumang kuta cura ku ternura cuero ultra. Subosta rementa diabas, quebra hacha. Su mirada ta traspasar o elec. Su sangre caliente revolucionário. Su voz lava pasáltico ta canta cantica bonita de vida. Vulcão passiona, erupção implacável. Respeitar para amigo, inimigo, eminente luta para justiça. Luta para a barbaridade. Sale na vanguardia de humanidade. Pones tulpa verdade, te den eternidade. Sigue su alto robusto voz, sigue su radiante inspirativo luz, impenetrável de escuridade. Rumbo para tu merienda de nos nação, de nos mesmos. Danke. Juraili Meulens, com seu poema Tula. Me dá compreender que a emoção não está alto. Mas lá que nós para conseguir atenção na nossa artista, ik snap dat de emoties hoog lopen en hoog zijn en ook mooi. Maar we hebben nog een aantal kunstenaars en voornamelijk jongere kunstenaars die uw aandacht nodig heeft. Nós vamos seguir. Viva Kids, dat is het siguiente grupo musical que também lá nos experienciar, maneira onde dirigente na conta meira, conta estimula mucho, foi chiqui desarrollar un sentido musical. Nang instrumento nang ta masha peculiar. Eu quero invitar você para de cinta, vai bosuntiki e lá nos desfrutar de Viva Kids. No pensa dos veces, digo viva, tiene música, baila. No tengas miedo, baila un poco, dura
Fuji, e Fuji, e Fuji, Ale Fuji, Ale Fuji, Ale Fuji, Ale Fuji, e Fuji, e Fuji, e Fuji, e Fuji, Ale Fuji, Ale Fuji, Ale Fuji, Ale Fuji, mama Se vai estar contente comigo aqui, comigo mana. Se vai estar contente comigo aqui, comigo mana. Se vai estar contente, se vai estar contente, se vai estar contente comigo aqui, se vai estar contente comigo aqui, comigo pia. Se vai estar contente comigo aqui, comigo pia. Se vai estar contente, se vai estar contente, se vai estar contente comigo aqui, comigo pia. Yang kupitari babro, yang dipertice, sungguh warga mantine. Awo, dimiri. Yang kupitari babro, yang dipertice, sungguh warga mantine. Awo, dimiri. Yentine, yentine, kalika tine, yentine, yentine, shair tine, yentine, yentine, taziva tine, yentine, yentine. Se vai estar contente comigo aqui, sai o ranchi. Se vai estar contente comigo aqui, sai o ranchi. Se vai estar contente, se vai estar contente, se vai estar contente comigo aqui, sai o ranchi. Se vai estar contente comigo aqui, sai um grito. Se vai estar contente comigo aqui, sai um grito. Se vai estar contente, se vai estar contente, se vai estar contente comigo aqui, sai um grito. Un aplauso para Viva Kids. Y de Mesu Rosea, me invitamos a disfrutar de una agrupación
Ora botende nang wat op onder moment na Corsao no sta. Shonang, lang nos pone mang pa e gran grupo musical Beno Mayo. Como están aplauso? Ok, no está aquí aplauso significado. Ok, como están aplauso? Beno Mayo. Bena. Ok, Bena. Whatever. Wagner mo papel, no estás que Bena, Brasil. Ah. Emoción, Sionang. Láganos, buenos atención y disfrutar de Bena Mayo. Amada di mi terra, amada di mi terra, arranca llora sangre, o la rabia espuma nos da que tu baigativo gobierna su viva, bati nos manena que kuswip na di medida, abre nos lo baila. Bamba liberação, roda bastante, bamba liberação, basta com abuso, roda bastante, basta com temor, basta de via bom, basta no torção, basta de via bom, basta no lugar, basta com pipuria, basta llega de gelo, basta com pipuria, basta lorezona, roda wakaque, tula loque. Hola Wakake, hola Wakake, tula loke. Hola Wakake, tu hola na mi mama, quita declaré, tu hola na mi mama, oh mi negate, tabasando, wo, tabasando, tabasa wo. Sangre,
Ola rabia skuma, no sake tu baigatibu. Gobierna subiba, bati nos manenanke. Kuswim na di medida, abri nos lomana yage. No sake de cadena, negadena di pasado. Tira santo de nos suau, bone inteira, perde vista. Di engaño y abuso, puta soso de turdia. Y no si la noticia nada vete de los agos ni de sufrimiento dando lenga, la nana corazón montada escucha no lamento. No saque tu baigativo, no saque tu baigativo, no saque tu baigativo, no saque tu baigativo. No son ni cadena no nos pilla, no saque tu baigativo. No ni cadena no nos manda fuego, ni cadena en la garganta, no saque tu baigativo. Esclavo mental, no está. Negativo mental, no. Que tu vai, que tu vai. Que tu vai, que tu vai. Que tu vai, que tu vai nativo. Nossa, que tu vai. Tá passando, vamos liberação. Tá passando, rumana, vamos salvação. Tá passando, tá passando, jornada, tá wakake. Dia cumi muriado, está colega gelo. Dia cumi muriado, está correndo. Uada na viva, vida de clarero, força de viva. Kita kake, ola wakake, tula masego, ola wakake, bala aloke. Nos ocho la pasando, nos ocho la pasando. Dames en heren, goedemiddag. En voor iedereen die meekijkt of luistert in een andere tijdzone, boa morgu, bon dia, good morning. Hier in het Nationaal Archief spreekt de geschiedenis tot ons in miljoenen documenten. En ook al horen we de ongeschreven stemmen uit het verleden niet, het verhaal dat uit al die archiefstukken naar voren komt, is niet alleen maar mooi. Het is vaak ook lelijk, pijnlijk en zelfs ronduit beschamend. Dat geldt zeker voor de rol van Nederland in het slavernijverleden. Wij, levend in het hier en nu, kunnen slavernij alleen in de allerduidelijkste bewoordingen erkennen en veroordelen als misdaad tegen de menselijkheid. Als een misdadig systeem dat wereldwijd onnoemelijk veel mensen, onnoemelijk veel en groot leed heeft gebracht. En dat doorwerkt in de levens van mensen hier en nu. En wij in Nederland moeten ons aandeel in dat verleden onder ogen zien. Daarom is het goed dat we elkaar vandaag in het Nationaal Archief ontmoeten. Hier ligt ons nationale geheugen opgeslagen. Dus dit is de plek voor nationaal gewetensonderzoek. Hier kun je niet om de historische feiten heen. Tot 1814 werden ruim 600.000 tot slaafgemaakte Afrikaanse vrouwen, mannen en kinderen onder erbarmelijke omstandigheden naar het Amerikaanse continent verscheept door Nederlandse slaafhandelaren. De meeste naar Suriname, maar ook naar Curaçao, Sint-Eustatius en andere plaatsen. Zij werden weggerukt uit hun families, ontmenselijkt, als vee vervoerd en behandeld. Vaak onder het overheidsgezag van de West-Indische Compagnie.
In Azië werden tussen de 660.000 en ruim 1 miljoen mensen, we weten het niet eens precies, verhandeld binnen de gebieden die onder het gezag stonden van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. De getallen zijn onvoorstelbaar. Het menselijk leed dat er achter schuil gaat is nog veel onvoorstelbaarder. Talloos zijn de overgeleverde verhalen en getuigenissen die bewijzen hoe er in het slavernijsysteem geen maat stond op wreedheid en willekeur. En dus ook geen maat op onrecht en pure angst. We hoeven alleen maar Anton de Coms bij slaven van Suriname open te slaan om te lezen over de meest gruwelijke behandelingen en straffen. We lezen over gezeling en marteling tot de dood erop volgde. Over mensen van wie ledematen werden afgehakt. Over brandmerken in het gezicht. Het lot van de ene persoon nog verschrikkelijker dan van de andere. Op elke pagina onrecht en nog meer onrecht. En zoals Anton de Kom het beschreef voor Suriname, zo gebeurde het ook elders, onder hetzelfde Nederlandse overheidsgezag. We lezen het, we weten het, en toch is het afschuwelijke lot van tot slaaf gemaakte mensen nauwelijks te bevatten. Of neem inderdaad de feiten zoals die uit de archieven spreken. Bijvoorbeeld uit de enorme administratie die is opgezet rond de afschaffing van de slavernij in 1863 en die hier ingezien kan worden. Pagina na pagina staan daarop per plantage en per slaveneigenaar de namen vermeld van tot slaaf gemaakte plus nog enkele andere persoonlijke gegevens. Zakelijk, systematisch, in een droge opsomming, die juist daardoor zo confronterend is. Omdat het de absurditeit onderstreept van een systeem waarin de ene mens de andere mens tot handelswaar maakte. Een systeem zo onmenselijk en onrechtvaardig dat in 1863 niet de tot slaaf gemaakten financieel werden gecompenseerd door de staat, maar de slaven-eigenaren. En nog kon het hardvochtiger, nog oneerlijker, want iedereen die in Suriname in 1863 in naam vrij werd, moest gedwongen nog 10 jaar lang onder staatstoezicht blijven werken. De facto betekende dat voor velen nog 10 jaar langer een leven in onvrijheid, een leven onder dwang. Tot 1873. Komend jaar is dat 150 jaar geleden. Die geschiedenis houdt ons bezig. Een complexe geschiedenis waarin op verschillende plaatsen verschillende jaartallen en gebeurtenissen betekenis hebben. Niet alleen 1863 en 1873, maar bijvoorbeeld ook 1860, de wettelijke afschaffing van de slavernij in toenmalig Nederlands-Indië. 1814, het jaar dat ook Nederland de transatlantische slavenhandel afschafte. 1848, toen op Sint Maarten de slavernij de facto voorbij was. Of bijvoorbeeld 1795, toen onder leiding van Tula op Curaçao een opstand plaatsvond die nog jaarlijks wordt herdacht. Eindeloos veel momenten, eindeloos veel verhalen, eindeloos veel geschiedenis. Die geschiedenis krijgt de laatste jaren meer aandacht in tentoonstellingen, in publicaties en ook in het maatschappelijk debat. Er vindt maatschappelijke bewustwording plaats. En daardoor ook een verandering in het denken. Dat is goed en terecht en nodig, want te lang is het stilgebleven. Ik heb die verandering in denken ook persoonlijk doorgemaakt. Daar wil ik open over zijn. Lange tijd dacht ik dat
dat het niet goed mogelijk is op een betekenisvolle manier verantwoordelijkheid te nemen voor iets dat zo lang geleden is en waar niemand van onszelf bij is geweest. Lange tijd dacht ik dus eigenlijk, het slavernijgeleden, dat is geschiedenis die achter ons ligt. Maar ik had het mis. Want eeuwen van onderdrukking en uitbuiting werken door in het hier en nu. In racistische stereotypen. In discriminerende patronen van uitsluiting. In sociale ongelijkheid. En om dat te doorbreken, moeten we ook het verleden open en eerlijk onder ogen zien. Een verleden dat we delen met andere landen, waardoor onze samenlevingen voor altijd op een speciale manier met elkaar zijn verbonden. Het klopt dat niemand die nu leeft persoonlijk schuld draagt voor de slavernij. Maar het klopt ook dat de Nederlandse staat in al zijn historische verschijningsvormen verantwoordelijkheid draagt voor het grote leed dat tot slaafgemaakten en hun nazaten is aangedaan. En dus kunnen we niet voorbijgaan aan de doorwerking van het verleden in onze tijd. Het rapport Ketenen van het Verleden van de dialooggroep Slavernijverleden speelt een belangrijke rol in het bewustwordingsproces dat velen van ons doormaken. Dat rapport verscheen op 1 juli vorig jaar en bevatte een aantal niet mis te verstaande conclusies en aanbevelingen. De 3 kernwoorden zijn erkenning, excuses, herstel. Vandaag sturen we de officiële kabinetsreactie naar de Tweede Kamer. Daarin omarmen we de analyse en conclusies van de dialooggroep. In de tussenliggende 1,5 jaar heeft het kabinet op verschillende manieren, op verschillende plekken en met verschillende mensen en groepen over het slavernijverleden gesproken. Ik ben zelf in september jongstleden in Suriname geweest, waar ik heb geleerd hoe diep de geschiedenis nog altijd ingrijpt in het dagelijks leven van mensen, ook spiritueel. Ik heb ook geleerd hoe ervaringen, herinneringen en gevoelens per groep en per persoon kunnen verschillen. Het maakt uit of je voorouders uit Afrika werden geroofd of behoorden tot de oorspronkelijke bewoners. Het maakt uit in welk land of regio hun leven zich afspeelde. En het maakt ook uit in welke periode ze leefden. Die historische, geografische en culturele verschillen tussen bevolkingsgroepen en mensen, die doen ertoe. Ook in het hier en nu. En dat maakt het doen van algemene uitspraken over het slavernijverleden ook zo kwetsbaar. Want hoe doe je recht aan al die verschillen? Wat is daarvoor het beste moment? Hoe doe je recht aan alle spirituele symbolen en rituelen die in sommige culturen zo enorm belangrijk zijn? En hoe omvat je met woorden zoveel onrecht, zoveel pijn, zoveel gruwelijkheden? Elke poging daartoe zal altijd onvolkomen zijn en nieuwe vragen en discussies oproepen. Met alle emoties die daarbij horen. Met alle beladenheid. We weten dat er niet één goed moment is voor iedereen. Niet de juiste woorden voor iedereen. Niet één juiste plaats voor iedereen. En ik erken dat de aanloop naar deze dag beter had gekund. Maar laat dat geen reden zijn dan maar niets te doen. We moeten met elkaar stappen vooruit zetten. We moeten met elkaar proberen verder te komen. Dus laat ons dat gesprek over het slavernijverleden alsjeblieft voeren. Ook als dat een moeilijk gesprek is. En dat gesprek, dat begint met erkenning. Erkenning van het afschuwelijke leed
dat generaties tot slaafgemaakten is aangedaan. Erkenning van en eerherstel voor al die mensen die in het verzet kwamen. Zoals de dappere Marrons van Suriname. Ik noem vandaag met eerbied de namen van Tula op Curaçao, Jolicoeur, Boni en Baron in Suriname, Wan Teteloke op Sint Maarten. En we gedenken al die naamloos gebleven vrouwen en mannen die door de eeuwen heen heldhaftig de vrijheid zochten en er vaak op de meest gruwelijke manier voor werden gestraft. En natuurlijk erkenning van historische verantwoordelijkheid. Met de woorden die daarbij horen. Deze woorden. Eeuwenlang hebben de Nederlandse staat en zijn vertegenwoordigers slavernij mogelijk gemaakt, gestimuleerd, in stand gehouden en ervan geprofiteerd. Eeuwenlang zijn in naam van de Nederlandse staat mensen tot handelswaar gemaakt, uitgebuit en mishandeld. Eeuwenlang is onder Nederlands staatsgezag de menselijke waardigheid met voeten getreden op de meest afschuwelijke manier. En te weinig hebben opeenvolgende Nederlandse regeringen na 1863 gezien en erkend dat het slavernijverleden een negatieve doorwerking had en heeft. Daarvoor bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan. Today I apologize. Awe mi tapidi disculpa. Tide mi wani taki pardon. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder dat handelen hebben geleden. Aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en nu. We doen dit niet om schoon schip te maken. Niet om het verleden af te sluiten en achter ons te laten. We doen dit, en we doen dit nu, om staande op de drempel van een belangrijk herdenkingsjaar samen de weg vooruit te vinden. We delen niet alleen het verleden, maar ook de toekomst. Dus zetten we vandaag een komma, geen punt. Het gesprek over het slavernijverleden moet zo breed mogelijk worden gevoerd. Niet alleen in Nederland, maar juist ook op de plekken waar het gebeurde. Met iedereen die betrokken is of zich betrokken voelt. Daarom klinken de excuses die ik net uitsprak vandaag door op 7 andere plekken in de wereld. Daar waar de pijn en de gevolgen van het slavernijverleden tot de dag van vandaag het meest worden gevoeld en het meest zichtbaar zijn. Ze klinken door in de woorden die worden uitgesproken door 7 vertegenwoordigers van de Nederlandse regering. In Suriname, op Curaçao, op Sint Maarten, op Aruba, op Bonaire, op Saba en op Sint Eustatius. De regering wil in overleg met alle groepen en mensen uit alle landen, waarmee wij dit verleden delen, intensiever werken aan meer kennis over het slavernijverleden en dus aan meer bewustwording, erkenning en begrip. Dat proces vraagt tijd en we kunnen het werk alleen in gezamenlijkheid doen. Op weg naar die belangrijke symbolische datum, 1 juli 2023. Daarna in het hele herdenkingsjaar. En in de jaren die daarop volgen. De kabinetsreactie op het rapport van de dialooggroep Slavernijverleden gaat hier uitvoerig op in. Het belangrijkste is dat we alle stappen die we gaan zetten ook echt gezamenlijk zetten. In overleg, luisterend en met als enige intentie
recht doen aan het verleden, heling in het heden. Een komma, geen punt. Met Suriname, met de Caribische delen van het Koninkrijk en met alle nazaten in Nederland werken we aan zichtbaarheid van erfgoed, aan bewustwording via onderwijs en een wetenschappelijk historisch onderzoek. Tijdens het herdenkingsjaar zullen alle facetten van het slavernijverleden en de doorwerking in onze tijd in het volle licht staan. De koning voelt zich persoonlijk zeer betrokken bij het onderwerp en zal op 1 juli aanwezig zijn bij de herdenking en viering in Amsterdam. En we kijken verder, over 2023 heen. Een onafhankelijk en breed samengesteld herdenkingscomité buigt zich over de beste manier om ook in de toekomst waardig en zoveel mogelijk gezamenlijk te herdenken. En er komt een fonds voor maatschappelijke initiatieven in het hele Koninkrijk en Suriname, waarmee de doorwerking van het slavernijverleden de zichtbaarheid, de aandacht en aanpak krijgt die nodig is. Het helingsproces moet nu beginnen. En het programma daarvoor schrijven we samen. Dames en heren, het boek van onze gedeelde geschiedenis kent veel pagina's die ons, levend in de 21e eeuw, met verbijstering en afschuw vervullen. En met diepe schaamte. Die pagina's wissen we met excuses niet uit. En dat is ook niet de bedoeling. We kunnen het verleden niet veranderen. Alleen onder ogen zien. Wat de regering vurig hoopt, wat ik ook persoonlijk vurig hoop, is dit moment, dat deze dag ons helpt, koninkrijksbreed en samen met Suriname en andere landen, de open pagina's die voor ons liggen, in te vullen met dialoog, erkenning en heling. Dank u wel. Mag ik graag iedereen die genodigd is uitnodigen om nog bij koffie en een drankje met elkaar in gesprek te gaan. En dan zal voor de pers de mogelijkheid zijn om enkele 1-op-1 vragen te stellen, waarbij de televisie daar zal worden gepositioneerd en de schrijvende pers daar in die hoek. Dank u wel voor het. Habitantenan di Corsao. Deze zinnen uit het lied Tula Warda van Maestro Doble R klinken in aanloop van deze belangrijke dag in mijn hoofd. Want de excuses die de Nederlandse regering vandaag heeft aangeboden zijn een belangrijke eerste stap op weg naar herstel. Alle mensen die ik in het afgelopen jaar over dit beladen onderwerp heb gesproken, hebben me geleerd dat excuses hand in hand gaan met erkenning en maatschappelijk herstel. Zij vertelden me keer op keer, we hebben samen nog een weg te gaan. En die boodschap heb ik gehoord en die heb ik gevoeld. Onder een tamarindeboom in de tuin van het Museum van Curaçao vertelde Maria Liberia Peters over een jongen. Hij maakte een tekening van zijn zwarte moeder, maar gaf haar een wit gezicht. Waarom? Omdat hij wenste dat zijn moeder wit zou zijn. Verschillende jonge mensen, 20ers en 30ers, vertelden me hoe ze last hebben van het trauma dat al generaties lang opgeslagen zit in hun DNA. En op de Juan Pablo Duarte School ontmoette ik leerlingen die mij op hun huidskleur wezen. En iets hartverscheurends zeiden. Wij voelen ons tweederangs burgers. Mi deseo ta
que nunca más ningún mucha de nos reino to creza cu e sentimento aqui. En daarom ben ik dankbaar dat we vandaag hier bij elkaar zijn, op deze bijzondere plek, ter nagedachtenis aan Tula. Want om dat doel te bereiken zijn de excuses van de minister-president, die hij namens de Nederlandse regering aanbood, een onmisbare eerste stap. Lagami papia cla. Sclavitud ta un crimen contra humanidad. Siglonan largo al mahusa y maltrata gente de nombre de Estado Hollandes. Slavernij is een misdaad tegen de menselijkheid en eeuwenlang zijn mensen uitgebuit en mishandeld in naam van de Nederlandse staat. Dat gebeurde ook hier op Curaçao. Op een vreselijke manier werden mensen hier tot handelswaar gemaakt. Vanwege de ligging was Curaçao vooral een tussenstation om tot slaafgemaakte Afrikanen door te verkopen aan Spanjaarden, Engelsen, Portugezen en Fransen. Een tot slaafgemaakte man leverde zo'n 200 gulden op, tegen een inkoopprijs van 40 gulden. Een even onthutsend als absurd feit. Maar een aantal tot slaafgemaakten werden ook hier verkocht. Van hun waardigheid, vrijheid en autonomie beroofd, werden ze gedwongen op het land, op het water of in de zoutpannen te werken. Ze kregen te weinig te eten en moesten steeds langer werken in de brandende zon. Eigenaren mishandelden en verkrachten hen. En wie niet luisterde, werd gemarteld of vermoord. Maar op 17 augustus 1795 was het anders dan andere dagen. Vanaf die dag kwam deze man, Tula, die hier achter mij staat, in opstand tegen zijn plantage-eigenaar Caspar Lodewijk van Utrecht. Gesteund door Bajan Carpata, Pedro Wacao en Louis Mercier sloten zo'n 2000 slaafgemaakten zich bij de opstand van Tula aan. In de dagen na de opstand werd pater Jacobus Schink als bemiddelaar naar Tula gestuurd. En uit zijn aantekeningen weten we wat Tula tegen hem zei. Nos abordo demasiado maltrata. Nos nota busca pahasi ningún hendo daña. Maar nos ta busca nos libertad. En ook, ai pader, nanta soru mihu pa un bestia. Si un bestia quibra un pata, et aborda cura. Tula en de zijnen voerden een ongelijke en oneerlijke strijd. Na een paar weken mislukte de missie van deze opstand en werd de opstand van deze helden neergeslagen. Op 3 oktober 1795 werden Tula, Bajan Carpata en Pedro Wacao op gruwelijke wijze geëxecuteerd. Toen ik de details daarvan hoorde, werd ik er stil van. Ik vraag me altijd af hoe Curaçao de volgende dag wakker werd. Ging het leven op de plantages weer op de oude voet door, alsof er niets gebeurd was? Was er nog iets blijven hangen van de strijdlust en de verharding van Tula? En niet alleen van hem, maar van alle mensen die zo moedig waren geweest zijn voorbeeld te volgen, wetend wat de prijs was als het misging. We zullen nooit weten hoe het voelde toen met Tula zelf ook de hoop die hij bracht stierf. De officiële afschaffing van de slavernij volgde pas zo'n 70 jaar later, op 1 juli 1863. Maar met zijn heldendaad heeft Tula ons geleerd dat het belangrijk is om te strijden voor je principes, voor vrijheid, gelijkheid en broederschap.
Awor nos que hasi justicia natula. Pa emotibu aki, gobierno holandês, mescos cu gobierno di Corsao a Hasicaba, tabai rehabilita tula formalmente. Omdat we de geschiedenis recht willen doen, gaat de Nederlandse regering in navolging van die van Curaçao Tula formeel eerherstel geven. Het moment en de wijze waarop we dat doen, gaan we samen met u vormgeven. En daarmee geven we gehoor, ik mag wel zeggen eindelijk, aan deze terechte wens, waar velen van u al zo lang voor hebben gestreden. Zoals Tula een waardig eerherstel verdient, verdienen veel mensen die na hem zijn gekomen erkenning en waardering. Al tijdens mijn eerste reis als staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties heb ik velen ontmoet die zich al jaren inzetten voor meer erkenning voor het slavernijverleden en voor de doorwerking ervan. Velen van u zijn hier ook vandaag aanwezig. De gesprekken met u hebben een diepe indruk op mij gemaakt, want ze hebben me laten zien hoe belangrijk het is dat we ons verzoenen met het verleden en met elkaar, want dan alleen kan onze gezamenlijke toekomst vorm krijgen. De tekst van Tula Warda, waarmee ik begon, vertelt dat het niet eenvoudig is om dat te bereiken. Maar in die verzoening wil ik mijn ziel en zaligheid steken. In mijn hart geloof en voel ik dat we het kunnen. Ik heb gezien hoe het slavernijverleden ook nu nog doorwerkt op Curaçao. Voor mensen persoonlijk, in hoe we samenleven en in de relatie met Nederland. De weg naar verzoening en herstel is geen keurig geasfalteerd pad. Het zal eerder lijken op het steile pad vol rotsen richting de top van de Christoffelberg, waarover je voorzichtig, aftastend en ploeterend steeds een stukje dichter bij de top komt. Wanneer we daar aankomen kan ik u niet vertellen, maar vandaag zetten we een eerste stap. En laten we dan vervolgens samen de volgende stappen zetten, op basis van wederzijdse waardering en respect, waarbij we uitgaan van onze gemeenschappelijke kracht. Ik kijk er naar uit om de komende jaren daar samen met u aan te werken. Te beginnen natuurlijk met het eerherstel van Tula en door een waardige herdenking van het slavernijverleden te organiseren volgend jaar vanaf 1 juli in het hele Koninkrijk tijdens het herdenkingsjaar slavernijverleden. We gaan het samen doen en ik nodig het platform Slavernijverleden hier op Curaçao van harte uit om dat ook met ons te doen. Investeren in educatie, onderwijs en onderzoek is hard nodig. Niet alleen maar volgend jaar, maar ook nog lang daarna. Zodat we kunnen blijven bouwen op een toekomst die gestoeld is op erkenning, verzoening en gelijkwaardigheid. Een toekomst waarin iedereen onze geschiedenis kent en erkent. Een toekomst waarin we het cultureel erfgoed van Curaçao, zoals het prachtige papiamento en het mooie tamboe en tumba, beschermen. Y un futuro caminda, tur hende den reino, ti mesunchens idenqua, nos no talaga ningun hende quedra patras. Caminda nota importa, unda boanase. Een toekomst met gelijke kansen voor iedereen in het Koninkrijk, waarin we niemand achterlaten en het niet uitmaakt waar je geboren bent. Ja ningun mucha na colegio
Juan Pablo Duarte, na ni un otro caminda, ta sintinan mes menos que un otro. We laten Tula niet meer wachten. Nos nota laga, Tula varda mas. Tula vak. Mashadanki. Thank you.